We zitten hier bij Alice Thai Street Food aan de Mauritsplaats in Rotterdam. En wat eten wij vandaag? Iets prachtigs. De Tom Yam Kai. En onthoud even, lief beste kijkers, een kai dat is een kip. Op zijn Algerijns. Nee, op zijn Thais. Ja, voor 8 euro. Moet je eens kijken wat we krijgen, joh. Nou, dit is een kunstwerk. Dit is fantastisch mooi. Ik heb er een beetje rijst bij gekregen. Dus we zitten lekker vol strakjes.